Deze zwart geschilderde vogel, die de naam Blackbird draagt, zorgde voor een sensatie op de luchtvaartshow van Farnborough. Het toestel landde hier na een vlucht Amerika-Engeland in de ongelofelijke tijd van 1 uur en 55 minuten. De vliegers droegen ruimtepakken omdat ze de oceaan overstaken op de ijle hoogte van ruim 27 kilometer. Niet minder sensationeel was de door een sterke zijwind beïnvloede landing van de Concorde, die met passagiers al eens in 3 uur over de Atlantische Oceaan vloog. Tussen deze Farnborough-opnamen uit 1974 en dit Schipholbeeld uit 1924 ligt een halve eeuw luchtvaartgeschiedenis. 50 jaar geleden maakte de KLM met een eenmotorige, eenvoudig ingerichte Fokker F7, gestimuleerd door zijn directeur Plesman, zijn eerste sprong over de continenten naar Batavia. De HNACC, die na een noodlanding ergens in Klein-Azië had moeten wachten op een nieuwe motor uit Nederland, was 55 dagen onderweg, toen vrijwel de hele Nederlandse kolonie in Batavia naar het vliegveld Chililitan was gestroomd om de pioniers te huldigen. Ook de gouverneur was er toen het vliegtuig was neergestreken en de 3 bemanningsleden, Van der Hoop, Van Weerden Poelman en Van der Broeke, deze laatste in zwarte broek en bretels, hun opwachting gingen maken. De basis was gelegd voor een vaste luchtverbinding tussen Nederland en het Verre Oosten. In 1927 maakte de postduif onder bevel van luitenant Koppen een vlucht die de stoot gaf tot een geregeld postvervoer door de KLM. Op Schiphol werd gebruik gemaakt van een T-fort, eigenlijk een PTT-fort. Dat de vliegers rookten bij hun machines was heel gewoon in die avontuurlijke beginjaren van de luchtvaart. De in 1931 gestarte wekelijkse dienst op Jakarta werd na de oorlog geïntensiveerd en de vliegtuigen werden gemoderniseerd. Nu vliegt de KLM 3 maal per week naar Indonesië met DC-8 en DC-10. En met dezelfde vliegtuigtype maakt ook de Garuda 3 maal in de week zo'n vlucht heen en terug. 50 jaar geleden waren Van der Hoop, Van Weerden Poelman en Van den Broeke ruim 127 uur in de lucht. Nu overbrugt de moderne DC-10 het traject tussen Amsterdam en Jakarta in ongeveer 20 uur.